In 1961 hebben alle bestelenenden van de Wegenwacht een eigen nummer. Dit is nummer A20, bestuurd door Johan de Bruyne uit Sluis. Johan woont in de Sint-Annastraat. Het is een gelukkig man. Thuis wordt hij verwelkomd door dochter Bianca en zoon Brian. De 10 voorliggende jaren is hij gemotoriseerde wegenwacht geweest. Daarmee heeft hij als eerste wegenwacht in West-Zeeuws-Vlaanderen de wegen doorkruist. In 1961 heeft hij dus de beschikking over een besteleend. Dagelijks wast hij zijn auto en zijn vrouw poetst iedere dag zijn laarzen. Johan heeft een vaste route. Diverse malen per dag rijdt hij van Sluis via Oostburg naar Breskens en weer terug. Praatpalen en mobielefoons bestaan er nog niet. Pechmeldingen krijgt hij van mensen onderweg, van kantoniers of van automobilisten die naar hem seinen met de lichten. Ook wonen er langs zijn route EHBO'ers. Als zij horen dat er iemand autopech heeft, hangen ze een gele vlag uit. Voor Johan een sein dat hij op dat adres nadere informatie kan halen. Het veerplein in Breskens is het keerpunt in zijn route. Daar wacht Johan het in- en uitladen van de boot af. Als de boot de Fuik nadert, hebben we zicht op de skyline van Vlissingen. We zien vlug geteld 14 kranen van de Schelde. Daar gaat het dus goed, begin jaren 60. Johan heeft op deze plek al veel mensen kunnen helpen. Vaak zenuwachtige mensen die hun auto verkeerd hebben behandeld. Ook mensen bij wie het portier op slot zit en de sleutel nog in het contact steekt. Dit keer schijnt alles goed te verlopen, ook als de boot geladen wordt. Het zijn de jaren waarin het Nederlandse autopark enorm groeit. Ook het ledental van de Wegenwacht neemt sterk toe. Daaraan draagt Johan ook zijn steentje bij. In 1961 bemant hij een stand op de jaarlijkse autotentoonstelling in de RAI in Amsterdam. De nieuwste automodellen staan er te pronken. Veel benzineverslindende Amerikanen. Zuinig rijden is dan een volstrekt onbekende term. Vol trots showt Johan de Bruyne zijn A20. In zijn wagen zit trouwens een pop achter het stuur met een gordel om. Johan die heeft hier de eer om de veiligheidsgordel in ons land te introduceren. Op de tentoonstelling werkt Johan nauw samen met mensen van de ANWB, waarvan de Wegenwacht een hulpdienst is. Hij kent ze goed, die mensen van de ANWB. Iedere woensdag ziet hij ze bij de boot. Met een rijdende winkel zijn ze op pad naar de weekmarkt in Oostburg. In de Kapellenstraat in Sluis zien we Johan opnieuw. Hij is op weg naar het postkantoor. Hij moet er een pakje ophalen. Voor postzegels hoef je daar niet naar binnen. Die haal je uit de automaat die op de achtergrond aan de muur hangen.
Op weg naar het keerpunt van zijn route. Net even buiten Sluis is de grenspost van Sint-Anna-ter-Muiden. Daar is een permanente ANWB-winkel. Onder hetzelfde dak zetelt het grenswisselkantoor. In 1961 heeft nog niemand van Schengen gehoord. De douanebeambten letten scherp op en informeren bij iedere automobilist of er nog iets aan te geven valt. Smokkelen is in 1961 nog heel populair. In België zijn de sigaretten aanmerkelijk goedkoper. En op hun beurt komen veel Belgen de grens over om hier boter en vlees te kopen. Maar dergelijke zaken horen niet tot het werkterrein van Johan. Hij is alleen alert op mensen met motorpech. Voor vandaag zit zijn taak erop. En hij gaat naar moeder de vrouw, Mieke Klaarhout, de maakster van deze film.